zit al in de tuin. Het is heerlijk weer. Dus het zal vandaag wel weer lekker buiten zitten zijn. Ik heb wel wat dingen wat ik in huis wil doen. Ik wil mijn wasgoed wegvouwen. Ik moet wat boodschapjes halen. En nog wat dingetjes rommelen in huis. En verder is lekker een rustige dag. Ik heb weer een lekkere kan water gemaakt. En daar heb ik munt in gedaan. Vlierbloesem. Citroen. En gember. Dat had ik gisteren ook gemaakt. En ik vond hem heel lekker. Dus ik dacht vandaag. Ik ga het er nog een maken. Met wat ijsblokjes. Lekker met dit weer. Ik ben een paar boodschappen doen. Ik kom net van de winkels vandaan. En dit is wat ik gekocht heb. Een zak spinazie. Champignons. Smoothie mix, diepvries. Deze is nieuw voor mij, die wilde ik een keer uitproberen. Dat is een mix van doperwten, linzen en mais. Deze wilde ik graag uitproberen, dat zijn zwarte bonenworstjes. En de recensies waren dat ze erg lekker zijn, dus die wilde ik uitproberen. Ik heb tomaten, bananen, komkommer. Een zak schijfjes, aardappels en een groentemix. Een ijsbergsla. Dit is een soort pâté-achtig iets, vegetarisch. Ik vind Aad lekker. Ik heb deze voor Aad meegenomen, want die vindt hij lekker in de yoghurt. Deze heb ik mee. Voor mezelf heb ik kokosyoghurt meegenomen. En nog wat hondenvoer. En dat was het. Hoi. Hoi. Ik ben heel lekker te chillen. Ja. En die Leidja die zit binnen. En die moet zo de avond die daags lopen. Heerlijk met dit warm weer. Zo, waar ga je heen? Naar het ziekenhuis. Oh ja, hij gaat eventjes naar Tim toe. Oké, nou, succes. Bye, tot straks. Hoi. Mevrouw Kip komt steeds vaker naar binnen. Hè? Ja, hè? Ik blijf wel voor mijn plantjes af, hè? Kijk, wat in de hondenbak zit. Ik ben net klaar met de plantjes water geven. Alles even lekker schoongespoten weer. Dat moet je wel doen elke dag met kippen die in de rondte lopen en honden die in de rondte lopen. Dus alles is weer lekker fris. Ik ga zo lekker een bakje thee nemen nog. En ja, nog even lekker buiten zitten vanavond. Ik sluit deze vlog af. Jullie bedanken voor het kijken en tot de volgende keer.